Henk, hoeveel klompen heb jij in je leven versleten? Oh, ik weet wel, als ik overal een gulden voor zou krijgen, dat ik schatrijk was. Ik heb er zoveel besleten. Vroeger toen we met orkest speelden ook. En dan zat je er altijd en dan namen die mensen uit de zaal, die namen je op een gegeven moment vast. En dan ging je de zaal in, maar ik kwam terug zonder klompen. Die hadden hun weer gehouden. Ja, het gaat met mij helemaal prachtig. Prima, gelukkig. Ik ben weer helemaal de oude, hè? Ja. Wat zeg je, je straalt weer helemaal, hè? Hè? Je straalt weer helemaal. Ja, je moet ook stralen. Ja, ben je dan niet dankbaar? Als je zoiets een keertje gehad hebt en je bent weer helemaal... ja, dan zeg ik iedere morgen bedankt, hè? Ja. Maar er komt een hele mooie nieuwe single aan. Ik ben nog met een album bezig. Maar die nieuwe single die eraan komt, weet ik zeker dat je zegt, ja, je hebt gelijk gehad. Dat is een mooie. Die andere was ook goed, hoor. Hartstikke leuk in het café en dergelijke. Maar dit is ook voor de mensen die luisteren willen en dergelijke. Dus geen luisternummer, maar het is wel een lekker meedijnertje, weet je wel, zou je zeggen. Ja. C'era la romantica. Nee, ja, er zijn er wel wat die havenzanger willen worden, maar weet je wat het is? Ik heb het nu zo lekker. Als ik ruzie heb ik ruzie met mezelf. Of woorden, we hadden nooit geen ruzie, hoor. Nee, maar woorden of dergelijke, of wel, dat je dacht van nou, dat zou ik zo doen of dat zou ik zo doen. Nee, hebben we helemaal niet. Nee. Ja, je moet altijd rekening houden met andere mensen, hè? Want dan moet je aan de achterkant voor zorgen dat je daar kunt zien. Hè? Dan als dat goed is, dan is het prima, pico wel. Maar ja, we hebben toch TV Oranje. TV Oranje ziet je overal. En jullie eens een keer lid worden, hè? Die zitten te kijken, hè? Kun je ons ook allemaal zien.